Drie, twee, en go! Oh, kak. Het is blauw aan die kant. Het is blauw aan die kant. Doorlopen, het is blauw aan die kant. Hallo! Fuck uit! Goed, lekker bezig. Inevitably, soon after I got taken out, we lost the castle, but because of our actions put so much pressure on the enemy team, we pulled ahead and were victorious.